Wat eerst gedrinken, hoor. Ja, proost, hè. Greet, op uw gastvrijheid. Greet Hermie is zo mogelijk de oudste caféhouder in Zeeuws-Vlaanderen. Ze runt café Zeelandia in Sint-Kruis, dat lokaal beter bekend staat als café Greet. En dat doet ze al jaren. Nou, het is het ouderlijk huis, dus eigenlijk al heel mijn leven. En daarvoor was het hier ook al café, hè? Ja, van mijn ouders en mijn grootouders, overgrootouders. Verder weet ik het niet. Mevrouw Hermie, zeg maar Greet, staat nog altijd met veel plezier achter de bar. Heel graag. In het begin niet, maar nu zou ik niet anders mee willen. Wat is er veranderd? Veranderd, omdat ik ben ook wezen werken en dan deed mijn zus het café. En dan was ik het natuurlijk niet gewend, dan moest ik wel even ingroeien. Maar nu vind ik het fantastisch. Gezellig met de mensen omgaan. Een keer grapjes slaan en een keer serieus vertellen van alles wat. En u bent hier elke dag? Nee, ja, wel elke dag. Maar ik ben de maandag en de dinsdag gesloten. Moet er nog een keer schoongemaakt worden, hè? Doet u dat zelf? Ja. Samen met mijn vriend. Eddy. Dat is grote liefde. En soms een keer oorlog. Johan Verbeke is een van de vaste klanten. Ik kom hier elke woensdag met mijn maatjes heerlijk ontspannen kaarten. Ik kom hier al van kinds af. Ik ben hier een eindje verder geboren. Vraag het maar aan Greetje. Ik kwam hier dan met mijn vader en mijn moeder, maar meestal met mijn vader, denk ik. En bij Greetje in de smissen, bij je vader, bij Jules, die staat hier naast me. Hier. We hebben een band. Er zijn heel wat verhalen te vertellen over Greet. Maar één ding blijft een raadsel. Ik word volgend jaar maar rustig weten 75. Ik denk dat Greetje al... Wat? Wat? Oh nee, maar ik ga niet zeggen hoe oud dat hier ben, hoor. Nee, dat bedoel ik. Nee. Wat maakt Greet zo bijzonder? Het is een schat gewoon. Het is leuk. Het is een schat van de mens. Ze staat voor iedereen altijd open. Ze is altijd bereid voor alles. Als ik zie wat ze nog in de zomer aan glaasjes bier en limonade en wijn op het terras wegbrengt. Ik vind dat gewoon geweldig. Zouden ze ook voor u komen? Nee. Dik het niet hoor. Moeten ze mee doen.